En daar hing het er, een walviskop van metaal. En hier in deze steeg wordt er vastmaken onder de rest van het 60 meter lange lief. Het begon van een monbetiet in de hal van de Mannen van Staal in Ljouwert. Zuiver om een hoeken dus. Ze hebben 4 rierwerken aan het kunstwerk dat nou zo goed als klaar is. Dit is de laatste klus voor ongoed. Ja, het is prima gaan. Een kleine gidsje moest even een beetje van de breedte houden. Maar dat weer op zich ik wel incalculeerd. Ja, dat hebben we even aangepast en gaat perfect. Het wie net van dat er een slijptol onwijzig weer. Die hebben we net per ongeluk mooi om. Nee, hè. Deze lietse ingreep maakt het alles passend. Ginny Vos had het betocht en ze eerder de hele tijd bij. Ja, het is gewoon, weet je kan heel veel ontwerpen, maar het is ook altijd heel bijzonder om het dan in werkelijkheid te zien. Dat is echt een heel sensationeel gevoel. Want alles is ontworpen. Elk detail, de vorm, de kop bijvoorbeeld bestaat uit 200 segmenten. En die segmenten die hebben gaten, net als de ribben en alle andere delen, zoals ook het wervelkolom. Maar van ontwerp naar een echt kunstwerk is nog net zo eenvoudig. Een kunstenaar wil in principe het onmogelijke. En wij moeten even het midden vinden tussen technisch mogelijk en esthetisch noodzakelijk. Hè? Dus ja, zeg je dat je. Deze onklaarde steeg moet ook zakelijk wat opsmieten, zei de verwachting. Het is absoluut, nu zal er meer traffic komen vanuit het Ruiterskwartier en het Nieuwe Saarland naar de Nieuwstad. En dat verwacht ik zeker. En zeker ook de bekendheid nu, nu het project klaar is, zal het ook veel mensen gaan trekken om dit te aanschouwen.